Ja, mijn naam is Jos Noterland en ik ben in Maastricht correspondent van de Stichting Menno van Coeren. De Stichting Menno van Coeren is een landelijke stichting die zich bezighoudt met militair erfgoed en onderzoek daarna en het behoud van het militair erfgoed. En ja, ik ben eigenlijk al sinds, ik denk de jaren 70 bezig met de vesting Maastricht. En in die zin heb ik heel veel met vestingwerken in Maastricht en dus zeker ook met deze plek als een onderdeel daarvan. Ja, het was voor Maastricht al een hele bijzondere plek, omdat Maastricht in het begin van de 16e eeuw hier een stuk nieuwe omwalling heeft gebouwd. Dat was in een tijd waarin het vuurgeschut opkwam en deze plek zijn dus in Maastricht de eerste vestingwerken geweest die speciaal gebouwd zijn op dat vuurgeschut, dus kanonnen en ander vuurgeschut. Dus die twee rondelen die we hier in Maastricht hadden, die waren al heel bijzonder. En ook in Nederland zijn er daar niet zo veel meer van over. Maar toen hier dat misging met die muur, toen hebben we eigenlijk een geluk bij een ongeluk gehad, namelijk dat hier onderzoek gedaan kon worden. En ja, vanaf dat moment is hier de zaak helemaal ontploft, zou ik bijna willen zeggen, in de zin dat we veel meer te weten zijn gekomen over de geschiedenis en de ontwikkeling van dit bolwerk. En dat we eigenlijk de hele geschiedenis van deze hoek van de vestingwerken hebben moeten herschrijven. Of nog moeten gaan herschrijven, hè? Want er is heel veel gevonden en het moet allemaal nog eens een keer goed op een rij worden gezet. Ja. Maar ik denk dat het is ook heel belangrijk, omdat we in die tijd, toen dat vuurgeschut opkwam, toen moest men daar dus aan wennen en verdedigingswerken op gaan bouwen. In Italië hebben ze dat het eerst gedaan. Uiteindelijk zijn daar de bastions uit voortgekomen. Maar in de tussentijd is men van alles gaan uitproberen. En dat kunnen we hier heel mooi nu zien aan de hand wat hier allemaal ontdekt is. Dus dat is inderdaad smullen. En dat betekent ook dat het niet alleen voor Maastricht van groot belang is, maar dat het ook het belang van Maastricht overschrijdt. Omdat je hier een kijkje in de geschiedenis krijgt in die hele bijzondere periode van de vestingwerken. Als je een stadsmuur bouwt, dan bouw je in die stadsmuur torens. En die torens die komen naar voren uit die stadsmuur. En die hebben een bepaalde functie. Namelijk als je die stadsmuur, de verdedigers staan bovenop die muur. Die staan misschien achter de muur, achter een paar schietgaten. Maar op het moment dat ik als vijand tegen die muur aansta, dan sta ik tussen de schietgaten in en dan kunnen ze mij van bovenaf ook moeilijk raken. En vandaar dat die torens, die springen vooruit en vanuit die torens kun je naar opzij langs die muur schieten. Dat noemen ze flankeren. Toen het vuurgeschut opkwam, had je ook verdedigingswerken nodig die met vuurgeschut konden flankeren. En dat vuurgeschut, dat had veel meer ruimte nodig dan een eenvoudige pijl en boog. Dat produceerde een hoop rook, dus je had ook rookafvoer nodig. Dus je had veel meer ruimte nodig om dat vuurgeschut op te stellen. Dus dan worden die torens veel groter, zoals die rondelen. En rondelen zijn eigenlijk gewoon grote torens. Hè? Dus het is eigenlijk een variant op de muurtoren, maar dan aangepast aan dat vuurgeschut. Ja, we staan nu aan de buitenkant van het rondeel. En ja, eerlijk gezegd, dat ziet er op dit moment helemaal niet uit. En dan moet je even naar de muur kijken. Hier beneden zie je nog waar de buitenkant van de muur was. Voor het herstelproces van het rondeel was het nodig dat de buitenschil, die uit hardsteen bestaat, dat die helemaal werd afgepeld. Dat is een paar weken geleden is dat gebeurd. En bij dat afpellen is hier op de plek waar ik nu sta iets heel bijzonders ontdekt. Je ziet hier dat gat in de muur. Vanaf dat gat loopt er een gangetje een paar meter naar binnen. En aan de binnenkant van de muur vertakt zich dat naar twee kanten. En aan het einde van die twee gangetjes zit een wat grotere ruimte. We waren er al snel achter dat de plattegrond van die gangetjes, dat een hele grote overeenkomst vertoont met iets wat Vauban in de tweede helft van de 17e eeuw in een van zijn handboeken heeft getekend. Namelijk een klein stelsel van mijngangen dat werd aangelegd als ze een vestingwerk wilden opblazen. Dus dit ziet eruit alsof hier mineurs, soldaten die zich met mijngangen bezighielden, een gang hebben uitgehakt in het rondeel, dat ze daar twee mijnovens hebben voorbereid waar buskruid in zou worden gelegd. Dan komt er een lont naar buiten en dan wordt dat dichtgestopt en dan steek je die lont aan en dan vliegt de muur in de lucht. Dat is waar het naar uitziet.
Alleen, het is niet gebeurd. Hè? Ik bedoel, ze hebben die gang gemaakt, het is niet opgeblazen. En dan is natuurlijk vervolgens de vraag, ja, waar diende dit dan voor? Nou, er zijn wat mij betreft een paar theorieën. Hè. Kijk, aan de ene kant kan het natuurlijk zo zijn dat ooit iemand gedacht heeft van ja, dat rondeel dat is verschrikkelijk verouderd, dat hebben we niet meer nodig, laten we dat maar gaan opblazen. Daar zijn geen historische aanwijzingen voor dat dat ooit geweest is. Iets anders wat het ook geweest kan zijn, is dat hier in Maastricht in de 18e en de 19e eeuw zaten hier mineurs. Dus soldaten die de ondergrondse oorlogvoering beoefenden. En hier was ook een opleiding voor mineurs. Dus het zou misschien wel kunnen zijn dat die mineurs op een goed moment een opdracht hebben gekregen. Leggend zo'n mijngang aan zoals Vauban die in zijn torens heeft getekend. En laat eens zien wat jullie kunnen. Dat zou ook een mogelijkheid kunnen zijn. En kijk, er zitten een aantal inscripties in. En die worden door de deskundigen gedateerd in de tweede helft 18e, eerste helft 19e eeuw. Dus dat zou goed met dat verhaal van die mineursopleiding kunnen overeenkomen. Dat is heel bijzonder, ja. Kijk, om te beginnen, ja, er is hier in dat rondeel zoveel ontdekt. En dit is dan ook weer een hele gekke ontdekking. Dat je denkt van ja, maar goh, nou zijn ze die muur aan het afbreken. En dan zit daar plotseling een gat in de muur. En als je dat leeghaalt, ontdek je plotseling mijngangen. Iets wat je helemaal niet verwacht. Dus ja, heel bijzonder, heel verrassend. Mijn hoop is eigenlijk dat het mooi gerestaureerd wordt, maar ook zodanig mooi gerestaureerd wordt dat het een mooi glad verhaal kan worden, waarin je alle elementen die hier aanwezig zijn kunt uitleggen. Ja, je weet, er gaat waarschijnlijk ook een binnenruimte ontstaan. We hopen, en daar ziet het ook wel naar uit, dat er een ruimte wordt waar je met groepjes mensen naar binnen kunt gaan. Waar je ook een paar dingen kunt tentoonstellen en waar je met mensen ook een verhaal kunt vertellen. Dus kijk, het zal nooit worden zoals het was. Hè? Het wordt een heel ander rondeel dan het ooit geweest is. Vanwege alle ontdekkingen die er gedaan zijn. Hè? Vroeger zat het gewoon vol met grond en had je bovenop een plateau. Nu heb je een grotendeels holle toren met ruimtes daarin. En ja, die ruimtes, daar hoop ik van dat die een museale functie kunnen krijgen. En nogmaals, dat het een heel mooi historisch geheel gaat worden.